hebben 3 nieuwe dames aan tafel. Vertel jullie namen. Ik ben Hanne. Hanne. Ik ben Evelyn. En Fem. Welkom. Eerste vraag van Vera. Ja, ik vroeg me af, nu zit het met allemaal meiden, dus misschien een beetje anders, maar jullie stemmen veranderden natuurlijk wel. Naarmate je ouder wordt, hoe gaat dat dan? Word je dan anders ingedeeld op een duur of gaat dat geleidelijk? Wil jij er antwoord op geven, Fem? Ja, ik zing meestal alt, maar Ja. je kan ook sopraan zingen. Echt raar. Ja, en hoe is dat met de stem? Want zeker bij de jongens, die krijgen de baard in de keel, denk ik, hè, op een duur. Ja. Die beginnen misschien heel hoog en gaan dan heel laag. Ja. Hoe gaat dat dan? Geen idee. Nee, dat weten ze natuurlijk niet. Hè? Nee. Wat vinden jullie zo leuk aan kinderkoor? Ja, gewoon samen zingen en ja, gewoon Ja, en dat maakt niet uit wat je zingt? nee, Nee. voor mij niet echt. Nee. En jij? Niet echt. Wanneer ben jij bij het kinderkoor gekomen? Hoe oud Niet was je? zo lang geleden eigenlijk. Oh, nog niet zo lang. Een jaartje. Ja, en deed jij thuis al zingen? Ik Wat? zat bij een zangjuffrouw en die had ook gezegd dat dit een leuke rol was. Ah, oké. Ja, en welke zangjuffrouw was dat? Angel Frisse. Oké, wat leuk. En wat vind jij de leukste muziek om te zingen? Ja, Dus je even kort bij de microfoon als je wil. Ik vind alles eigenlijk wel leuk. Dus ook dat Franse nummer en zo, dat vind je ook allemaal hartstikke leuk. Misschien ook juist de afwisseling van de nummers. Niet? Ja, Ja. En vinden jullie het wel eens spannend om op een podium te gaan staan? Jij? Ja, van tevoren wel, maar als je dan daar eenmaal staat, dan kan je gewoon zingen. Hoor je toch de meeste zingen, hè? Een beetje zenuwen. En dan als je eenmaal staat, dan valt dat helemaal van je af, hè? Ja. Ja, dat is wel fijn. En zijn jullie al eens in Spanje geweest? nee. Niet? Nee. Oh, dan is het extra leuk, hè, als jullie daar naartoe kunnen gaan. Want is het dan ook zo dat je een beetje verdiept in Girona, dat je een beetje gaat opzoeken, googelen van wat is het eigenlijk voor een stad en zo? Nee, nog niet? Nee, Nee, niet dat komt misschien nog, toch? Want ik neem ook aan dat jullie door de stad even daar gaan kijken, hè? Toch? Ja. Ja, Er wordt ja geknikt. Ja, ja, precies. Wat nemen jullie precies allemaal mee in je tas? Ja, ik ga nog niet, want ik ben nog een beetje te jong. Oh, je bent te jong, oké. Nou, dus jij gaat de volgende keer ga jij mee? Ja, Ja, dat snap ik, oké. En jij, wat neem jij bijvoorbeeld mee in je tas? ik ben ook nog te jong. Oh, je bent ook nog te jong? Oh! Dan durf ik jou niet meer te vragen. nee, ik ga wel mee. Oh, jij gaat wel mee. Wat neem jij mee? Ja, kleren, dat moet wel. Ook al tandenborstel, tandpasta. Eigenlijk alles wat je nodig hebt. Ja. En hebben jullie dan als koor ook een outfit wat bij elkaar past? Of hoe doen jullie dat? Ja, in de zomer doen we wit met dan beetje babykleuren. Geel, roze, paars. Beetje En- pastel zo. Ja. Ja. En in winter doen we zwart en de meisjes dan glitterjasjes. En de jongens dan paarse shirtjes. En Oké, een dat is jeugdrol. wel mooi. Ja. Dus dan val je goed op, hè? Ja. Ja. En, heel goed met je 2 vingers, ja. Wat is jullie grootste droom als zangeres? Ja, ik denk gewoon later gewoon voor een groot optreden, voor een groot publiek optreden, denk ik wel. Ja. En dan als koor of alleen? Met koor. Met koor. Jullie allemaal? Ja. Is het niet zo dat Emma Kok van jullie komt, Limburgse school? Oh, niet, dat is niet zo. Oh, ik dacht dat dat werd ingefluisterd, maar... Suzanne? Oh, Sophie, de zus van Emma. Ah, oké. Dat is ook heel goed. Ja, wat leuk. Ook even een snelle ronde voor jullie. Op een groot podium of een kleine zaal? Groot podium. Ja, waarom? Ja, ik weet niet. Gewoon, Dan bereik je meer mensen. Ja. Met microfoon of zonder microfoon? met. Klassiek of pop? Maakt eigenlijk mij niet zoveel uit. Niet? Nee. Ben jij mentaalverleer? Ja, heel andere ervaringen in plaats van de kloon uithangen. Ja. Dus ja, ga ik... Hey, maar jij zei eerder, je hebt ook in een koor gezongen. nee, ik zing zelfs nog steeds in Oh, de je koor. zingt? Welke koor is dat? Ja, we hebben nu ons afgescheiden. We zijn nu sinds een week of 6, 7
met een nieuwe groep bezig. En we heten nu dus Formation Connect. En ja, goed, allemaal nieuwe liedjes inzingen en aan instuderen. Dus Oké, leuk. ja, leuk. Ja. Heb jij al een vraag voor de dames? Ja, goed, ik heb jullie net horen zingen. Het klinkt prachtig. Sowieso, kinderenstemmen zijn veel mooier als die oude mannen- en vrouwenstemmen. Maar wat vinden jullie eigenlijk het meest irritant tijdens een repetitie? Meest irritante, ja. Ja, als je aan het repeteren bent, wat vind je dan heel irritant? Ik weet wat ik wel irritant vind. Ja, hebben jullie niks waar je zegt van, dat vind ik wel echt irritant? Niet? Als het galmt of zoiets? Nee? Oké, nou. Jij wat dus... Nou, ik vind het dan heel irritant. Dan is de dirigent iemand wat aan het uitleggen. En dan gaan de anderen gezellig zitten kletsen en lachen en babbelen. En... Oh, Oh, ja. dat Ja. vind ik verschrikkelijk. Ja, dat is wel Ja, heel zie? Ja, zie, ik wist het wel. Ja, ik wist het. Ja, wat doe je dan? Ja, weinig. Dan ligt er dan de dirigent, die zal moeten ingrijpen. Hè. Ja, Het je is, doet even zo'n tikje geven, zo van, hey, ja. even stoppen nu, hè? Nou, meestal, wat zij net al heel goed deed, van... Ja. Dus, oh nee, jij was het trouwens nog, ja. Ja, maakt niet uit. Hanne, Oh. doe jij wel eens onder de douche zingen? Ja. Ja, wat voor liedjes dan? Zo ja? Ja, gewoon van alles wel. Ja, eigenlijk doet iedereen het wel, toch? Ja. Zelfs Wim, denk ik, of niet Wim? Ja, zeker. Ja. Liefst het spook van de opera, zo, want dat galmt zo lekker in die douche, hè. Ja. Dus, Vergeet jij wel eens de tekst? Of niet? Nee? Niet? Nee. En stel dat je hem vergeet, wat doe je dan? Doe je gewoon een beetje zo, hè? Iets zachter zingen. Ja, of een beetje niet zingen, maar dan zo nep zo. Stoppen. bekken. Playbacken, ja, bedoel ik, ja. Heb jij wat gedaan? In het begin. In het begin, ja? Ja, goed, je moet ook, ik vind het sowieso wel knap dat je die tekst uit je hoofd leert, hè? Oefenen. Ja, precies. Komen jullie ook wel eens te laat voor een repetitie? Eerst wel. Ja? En hoe komt dat dan? Meestal door de ouders, toch? Ja, ik zat in het begin in Roermond op school, dus moest ik helemaal met de trein Oh, ja, terugkomen dan naar moet je- Beek. Ja. En dan kwam ik altijd wat later. Ja, dan duurt het inderdaad wel wat langer, hè? Ja. Wie is de grootste durval? Kijk eens allemaal. Dus wie durft het meeste van jullie? Dus want ik neem aan dat er ook wel eens solo's zijn, hè? Solopartijen, of niet? Ja, wie doet dat dan? Oh, daar komt dadelijk nog een meisje aan tafel zitten. Die doet dan solo. Echt waar? Oh, wat cool. geweldig. Ja, dat vind ik wel heel knap. Wie van jullie zingt het hardst? Als je daar zo naast staat, dat je denkt van, oh mijn god, hebben we geen oordopjes? Als het goed is, Michel, moeten ze op elkaar letten en zingt iedereen even hard. Oh, toch? Oké. Ja, maar dat zou ik wel Maar een soms probleem dan vinden. in het enthousiasme, waar ik ook wel eens last van heb, dan ga je net wat harder. Ja. Dus, Hebben jullie dat ook wel eens, dat dan iemand iets hard zingt? Dat je hem even zo aankijkt, zo, met gefronste wenkbrauwen? Ja. Ja. En kunnen jullie ook hoog zingen? Ja. Ja. Ja, hoe hoog dan? Hoog. Hoeveel meter? Ja, doe je dat thuis ook wel eens oefenen, dat hoog zingen? Dat je dan steeds zo hoog... Ja? Ja. Hoort dat ook bij de oefening van wat je thuis moet doen, of niet? Ja, meestal doen we dat gewoon in de opwarming voor de repetitie. Ja, want hoe ziet zo'n opwarming? Wat doe je dan precies? Oh, ik zie hier allemaal bewegingen. Maar dat heeft toch niks met zingen te maken, hè, of wel? Jawel, een ontspannen lichaam zingt veel beter. Daar word je hier ontspannen van. Dat zijn oefeningen om te ontspannen. Regendruppels op je hoofd. Oh, dat zijn regendruppels. Ja. Oh, ja, Ja. lekker. Het is hier warm, dus het zal wel lekker zijn. Oké, maar wat doe je nog met een stem? Weet je, ik kijk wel eens naar Gerard Joling, hè. En ja, die kennen jullie natuurlijk ook wel, hè. Die heeft zo'n Real Life soap. En die heeft dan zo'n beker met water, met een rietje in. En dan doet hij zo... Dat doet hij voor zijn stembanden. Doen jullie dat ook wel eens? Nee. Nee. Ja, misschien voor de leuk, maar... Oh, dat is voor de... Oh, oké. Nee, maar heb je dan wel andere technieken wat je leert? Niet echt, maar Moet ik misschien dadelijk even vragen aan de dames. Ja, dat bijvoorbeeld. Dat zie ik ook wel eens doen, ja. Of zo. Oh, ja, dat? Maar ja, de trillingen zorgen dat het slijm van de stembanden afkomt. Oké. Dat is, Ja, nou goed. Even kijken, ja, ook nog even voor jullie. Pizza of paella? pizza.
pizza. Wat heb ik nog? Zingen met kippenvel of dansen met energie? Dans met energie. Ja, toch? Oh, oké. Oortjes of gewoon luisteren? Oortjes. Oortjes. Oké. Hey, leuk dat jullie hier waren. Heel veel succes. We gaan weer naar de volgende 3 kandidaten. Croiseur ton chemin, comme un oublié égaré, tourne le main pour les mener vers d'autres lendemains. Pour les mener vers d'autres lendemains. Sans aucun avis, dans de l'espoir, en dehors de la vie, sentier de gloire, de la vie, sentier de gloire, sentier de gloire. Les enfants trop vite oubliés, effacés, une lumière dorée brille sans fantôme tout bout du chemin. Effacés, une lumière dorée brille sans aucun de la nuit, loin de l'espoir, en dehors de la vie, sentier de gloire, de la vie, sentier de gloire, sentier de elle est, il est, elle est, il est, elle est, il est, il est, elle est, il est, elle est, Croiseur ton chemin, comme un oublié égaré, tourne le main pour les mener vers d'autres lendemains. Pour les mener vers d'autres lendemains. Sans aucun de la nuit, loin de l'espoir, en dehors de la vie, sentier des gloires, aucun de la nuit, loin de l'espoir, en dehors de la vie, sentier de gloire. Dan hebben we weer nieuwe 3 dames aan tafel. Begin ik bij jou. Wat is jouw naam? Ik ben Filipa. Filippa. Oké. Even kijken. Ja, volgens mij hoorde ik je net niet, maar dat komt wel goed. Tegenover jou? Ik ben Claudia. Claudia. Wat doe jij, Claudia, bij het koor? Ik ben de artistiek leider van de Limburgse Koorschool en de dirigent. Oké. En naast jou? Ik ben Anna Oké. en ik ben de pianist vandaag en daarnaast theoriedocent. Eh, En hoe- dirigent van het jongenskoor, dus ook wel leuk om... Oh, ja, tuurlijk. Ja, hoe zijn jullie bij het Limburgs Koor terechtgekomen? Het begon eigenlijk met een project op een basisschool waar lekker gezongen, waar ze wilden zingen. En nou, ik mocht daar gaan zingen met de kinderen. En eigenlijk zo gerold naar verder, ja, eigenlijk elke week repeteren met de vaste groep die we hebben. Mhm. Dus, Oké. zo. En jij? Nou, zo begon ik ook, maar nog wat langer geleden. En toen werd ik uiteindelijk de dirigent, omdat de vorige dirigent verhuisde naar Enschede. Ah, oké. Ja. Ja, hoe word je eigenlijk dirigent? Ja, dat kan op verschillende manieren. Ik heb zelf docent muziek gestudeerd en daarna nog een master. En daar was heel veel koordirectie aan. Ja, daar kreeg je heel veel les in koordirectie. Ja, oké. Zo, ja. Ja. En Filippa, ik heb gehoord dat jij wel heel erg goed kunt zingen, hè? Ja, ik denk het wel. Ja, of nee, wat was het? Heel hoog of heel hoog? Of wat hadden we dus strakjes, toch? Ze zong een solo. Oh ja, een solo Ja, was het. solo's, Jij ja. zong een solo. Wat cool. Dus jij gaat dan voor de groep staan en dan ga je... Ja, niet altijd voor de groep, maar ja, dan wel een stukje alleen. Ja, dus dan sta je wel meestal dan voor aan de groep dan, zeg maar. Ja, Ja. meestal wel. En heb je En de- hoe vind je dat om Ja. een solo te doen? Ik vind het wel leuk, want dan heb je ook een stukje dat je alleen kan doen. Maar het is ook heel leuk om gewoon samen met iedereen te zingen. En hoe oud ben jij? Ik ben 9 jaar. Wauw, dat is wel Wauw. cool hoor. Dat je dat al durft. En heb je dan geen zenuwen van tevoren? Wel een beetje. Maar als ik dan ga zingen, dan gaan die wel weg. Ja, precies. Ja. Ik neem aan dat jij ook niet meegaat hè, naar Girona, of wel? Nee, ik ben nog te jong. Je bent nog te jong. Ah, ja. jammer. Zou je wel mee willen als je wat ouder bent?
Ja, dat zou ik wel heel leuk vinden. Ja. Maar Claudia, wie kwam op het idee om dit te gaan doen? Dat was ik. Oh! Goed zo. Ja, Ja. een paar jaar geleden was ik naar Europa Cantat Junior in Gent. Ah, En toen heb ik de study tour gedaan als dirigent. Dus mocht ik rondkijken bij andere ateliers. En toen werd ik zo jaloers op die jongeren die daar waren. ja. En dacht ik, ja, we moeten gewoon de volgende keer zelf gaan. En nu is het bijna zover. En wat zeiden de omstanders of de leden toen jij met het idee kwam? Ja, ze waren meteen, ja, dat gaan we doen. Oh, ja? En ja, wanneer is dat dan? En moeten we geld? Oh, dan gaan we geld inzamelen, dan gaan we koekjes bakken. Ja, Ja. Dus iedereen was meteen enthousiast. Ja, wat leuk. Geweldig. Ja, en muzikaal, hoe kom jij uit de muzikale familie? Ja, mijn broertjes spelen allemaal wel ook een instrument. Het is altijd gewoon vanuit thuis gestimuleerd. Dus dat is eigenlijk... ja, ik denk altijd dat iedereen muzikaal kan zijn. Dus het is niet per se alleen in je familie. Als je er gewoon mee start, dan komt het wel goed. Ja, Ja, dat zie je ook aan de kinderen bij ons in het koor. ja. Want Filippa, wat vind jij leuk om te zingen? Ik vind eigenlijk alle liedjes die we zingen wel leuk. Ja? Maar is er niet een specifiek liedje waar je zegt van, ja, dat vind ik wel heel erg leuk om te zingen, die? Een liedje die heet Revolting Children, die vind ik heel erg leuk om te zingen. Ja? En waarom vind je die zo leuk? Omdat, ja, die is uit een film, Mathilda. En die heb ik ook al best wel vaak gekeken. En ik vind dat liedje gewoon heel leuk. Oké, ja, wat goed. Nou, ik het toch even heb over die repetitie, hè? Hoe doen jullie een warming-up? Hoe gaat dat precies? Ik dacht al dat die vraag zou komen. Ja. Nou ja, we beginnen altijd met het opwarmen van ons lichaam. Want de stem zit in ons lichaam en ons lichaam is de klankkast. Dus ja, een ontspannen lichaam zorgt voor een fijne klank. En daarna gaan we hele gekke geluiden maken. Dus laag, Oh, doe hoog. eens. Woe, dat soort dingetjes. Ja. En ook met de ademsteun. En zo breiden we het uit naar allemaal oefeningen in de hoogte en in de laagte. En dan gaan we kanons zingen en gewoon het repertoire. Ja, want ze zeggen ook zingen, dat moet je met een goede ademhaling doen, toch? Goed rechtop gaan staan en niet zoals ik hier zit, maar eigenlijk rechtop. Ja, ruimte creëren in je buik, zodat je goed kan ademen. Ja. Ja, en hoe heb jij je dat geleerd? Door heel veel zelf te doen. Dus vroeger als kind zong ik dus gewoon eigenlijk de hele dag. En op een gegeven moment ben ik dus docent muziek gaan studeren. En daar kreeg ik echt zangles. En daarna ben ik niet meer gestopt. Dus nu heb ik nog steeds zangles en ik geniet er echt ontzettend van. Ja, en Anne, jij hebt je piano had je meegenomen, hè? Dat was een enorm groot ding. Maar je past wel in de studio. Hoe vaak doe jij spelen thuis? Ja, dat is de laatste jaren wat minder geworden. Maar het is niet echt in uren uit te drukken. Maar eigenlijk voor een optreden, als ik weet dat we iets moeten doen, dan ga je elke dag wel eventjes zitten. En dan merk je dat het langzaam elke keer een beetje beter wordt en mooier. En dan ga je nog een beetje afwerken. En dan is het klaar voor het optreden. Ja. Ja. Vertel nog eens even waarom jullie doen. Dus Waarom? die reis en doneren. Voor Ja, waarom we hier zitten? Ja, omdat we dus naar Girona gaan in Spanje. Mhm. We gaan daar een week meedoen met Europa Cantat Junior. En dat kost een bak met geld. Daarom hebben we steun nodig van zoveel mogelijk mensen om deze mooie ervaring waar te maken. Ja, heel goed. En waar kunnen ze doneren? Even op de website? Op de website limmersekoorschool.nl. En daar vind je ook een link. En daar kun je zelf een bedrag invullen. En dan kun je zo een kilometer vergoeden doneren. Want we gaan met de trein daarheen. Ja. Nou, we gaan het ook sowieso gaan we die link nog even plaatsen op onze socials. Meestal heeft hem al de QR-code gestuurd, dat is ook helemaal goed. Ja, goed, Prins heeft een nieuw project. Ik neem aan dat jullie niet alleen naar Italië gaan, maar dat jullie nog meer gaan doen, nog niet? Nee, we gaan inderdaad naar Spanje. Maar daarna we zijn ondertussen eigenlijk alweer bezig met het volgende project. Want we doen mee met een opera van Opera Zuid. Oh. Uprising heet de opera. En het is een nieuwe opera, dus ook een nieuw project. Uit Engeland. En het gaat over de jeugd die in opstand komt tegen de klimaatcrisis. Eigenlijk een beetje het verhaal van Greta Thunberg, die een school strike ging doen. Mhm. En daarin gaat het jeugdkoor meespelen, of zingen eigenlijk. En daar zoeken we nog nieuwe zangers voor. Want we hebben 50 zangers nodig. En daar kunnen er nog wel wat bij. En vooral jongens. Oké, ja. Jongens met lage stemmen zijn heel erg welkom. Oké, en dus die kunnen zich opgeven ook via de website? Ja, zeker. Dat kan via de website. Ja.
En hoe gaat het dan? Dan kunnen ze een keer komen kijken of meteen Bram meedoen? Ja, je kan altijd 4 keer gratis meekomen doen. Mhm. En dan kunnen we kijken hoe het gaat en of het een match is. Ja, ik zou die oproep ook willen doen, want ik merk inderdaad in heel veel koren, het mannengehalte en jongensgehalte is heel laag de laatste tijd. Ja, nou, Dus, wij hebben gelukkig wel een jongenskoor. Daar Ja. staat Anna voor. Dus dat is de nieuwe aanwas voor later. Ja, hoeveel jongens doen mee? We werden 12, 14? Oh, dat is wel misschien best veel, ja. Ja, met Uprising nog meer. Dan Ja. zijn we echt met 20, Ja. 25. Oh, dat is toch wel 20? genoeg. Ja. Ja. Nee, het is nooit genoeg. Nee, Het is nee, nooit ja, genoeg. nee. Nee, want de meiden zijn altijd in de meerderheid. Ja. Dus, Ja. jongens zijn welkom. Ja. Philippa, even een vraag voor jou. Optreden in pyjama of in gala? Gala, denk ik. Ja? Even kijken. Voor 10 mensen of voor 10.000 mensen zingen? Ik denk 10.000 mensen lijkt me wel heel cool. Maar het lijkt me ook heel spannend. Dus Dat is het We zeker. beginnen met 10 en we eindigen met 10.000, hè? ja, En even kijken. Microfoon die uitvalt of de muziek die stopt? microfoon die uitvalt. Heel goed. Te vroeg beginnen of te laat inzetten? Ik denk te vroeg beginnen. En zou jij niet zangeres willen worden later? Misschien wel. Dat lijkt me eigenlijk wel heel leuk. Ja, lijkt me echt wel iets voor jou hoor. Michiel, is het toch al? Ja, dat is al. Nee, maar ik bedoel professioneel hè. Dus dat je er geld mee verdient. Ja, dat is wel heel leuk. Dus ja. Dan hebben wij hier al jou in de studio gehad. Hey. Helemaal goed. Wie van jullie gaat het minst slapen in Girona? Misschien moet ik de dames even aankijken. Wie denken jullie die het minst gaat slapen van de kinderen? O jee. Er worden al een paar vingers opgestoken. Iedereen weet zijn meis. Nee, mees. Nou, ik denk Nee. Mees of Oh, jij. Flynn. Ja? Fem maakt ook wel kans. Ja. Ze houden elkaar goed wakker, denk ik. Ja. En wie gaat het hardst genieten? Het hardst genieten. Ja, wie van jullie gaat het hardst genieten? Die gaat... Wie? Nou, ik denk ik. Volgens mij gaan alle vingers omhoog. Normaal. Iedereen. Ja, iedereen. Ja, super. Nou, heel fijn dat jullie hier waren. Ja, We dankjewel. hebben ook genoten van het optreden en heel veel succes. En we horen graag wat het geworden is. Misschien dat jullie een keer komen terugkomen na de zomer. En dat jullie dan even vertellen hoe het geweest is en hoeveel geld jullie hebben opgehaald en dat soort dingen. Ja, gaan we Goed. doen. Goed idee. Doen we dat. Bedankt.